Droomland, droomland. Oh, ik verlang zo naar Het is net als ik naar de troep zit te kijken op een slechte zaterdagavond. Zo ziet het er ook uit. Zo ziet het er ook uit. Ook op film. Samen naar het heerlijke droomland. Hij is best wel op. Zij begrijpt eens daar even. Zieke rijken geen pijn. Daar wordt geen strijd gestreden. Daar waar mijn broeders steeds zijn. Droomland, droomland. Oh. En toen was het EO. Dat is heel erg EO. Daar is steeds vrede, dus ga met me mee.